We wensen een goede vaart toe. We gaan eerst professor Allard, Jos Halman, dus goed zijn visie uitleggen dat we goed weten wat in het boek staat, wat in het boek. Jos. En Peter, in de tijd geleden, laten we het zo zeggen, 3 jaar research heb gedaan. En aanvankelijk had ik een aantal andere titels over verhaal. Het is eigenlijk over begrip miskennen. Ja, miskennen in de zin, als je dus vooral in de geschiedenis duikt en een analyse doet vanuit de geschiedenis tot vandaag en ook naar morgen toe, kon ik lang proberen tot vaststelling dat de haven eigenlijk verschillende keren niet naar waarde is weten te schatten. Dus miskend slaat dus op niet naar waarde. Kijk naar Van Lauwen, het is dus niet naar waarde weten te schatten. Wat is inhoud, dat kan bewust zijn of onbewust zijn. En door het werk heen, het is eigenlijk daarvan dat ik eigenlijk wil vertrekken, wil ik eigenlijk jullie meenemen om toch zeker een 4-tal elementen van die miskende haven naar voren te schrijven. Vanuit de historiek, en ik moet eerlijk zeggen, ik heb altijd in de ruimtelijke ordening en de ruimtelijke economie gevonden dat je moet ook kijken, niet naar hoe is een haven vandaag gebeurt. Hoe zit dat transport economisch eruit? Maar hoe betekent dat maatschappelijk? Ik vind het zeer belangrijk dat je haven, vooral meer nog dan het transport economisch, gaat evolueren vanuit het maatschappelijke. Transporteconomie is daar een element van, dat is duidelijk. Maar het is veel meer dan die tonnenmaat. Ja, transporteconomie is vaak tonnenmaat. Dat men het bekijkt, het is dus veel meer dan dat. Zo heb ik al in de jaren 80, als ik vanuit de Verenigde Staten naar Vlaanderen kwam, aan de basis gelegen van een begrip toegevoegde waarde. Je kent dat misschien, sommigen van jullie wel veel duidelijker dan wat het vroeger was. Maar toegevoegde waarde is dus de wijze dat een haven bepaalde meerwaarde genereert op vlak van investeringen en tewerkstelling, doordat juist die locatie er is. Toegevoegde waarde met 2 grote bouwstenen. Ik kom de lijn van, dat is dus tewerkstelling en investering. Zo hebben we meer en meer ook vanuit dus de ruimtelijke economie en de ruimtelijke planning naar de toekomst toe gekeken hoe dat die maatschappelijke waarde, naast de transporteconomisch, de maatschappelijke waarde en betekenis had van het haven. Dat is zeker vanuit een soort invulling en vanaf de jaren 80 tot vandaag een van de hoofdlijnen. Een andere hoofdlijn is dat de havens gemaakt worden, en ik heb er ook in al die jaren naar gezien, ik was daar zo'n miskenning van. De havens worden ook gemaakt door het bedrijfsleven. De overheid faciliteert wel, maar wie maakt de haven? En ik ben er ook blij dat ik dus ook mensen in de bedrijfswereld kon uitnodigen die ook aanwezig zijn. Het zijn ook de bedrijfswereld die de haven. Moeten we dat ook duidelijk ook aan voorschrijven hoe dat in de bedrijfswereld daar tegenover ontwikkeling staat. Dus dat is een tweede element die ik zeer belangrijk vind. Het derde, dat is, ja, de haven, dat is iets dat altijd naar de toekomst, dus vanuit de discipline planning, moet dat toekomstgericht gaan bekijken. En ik was ook blij dat ik kon meewerken in het kader van het Westland om de zogenaamde maritieme industriegebieden te maken van de havens. Dus ik weet niet of je de maritieme industriegebieden van de havens vandaag de dag kent je ze niet, maar vandaag de dag zijn die maritieme industriegebieden het resultaat van de Westplanning. Toen de tijd, in de periode dat de havens opkwamen door de Vlaanderen en in de plannen werden vastgelegd. De Westplanning is de periode van de jaren 60 en de jaren 70. Zo zijn grote, laten we ons eerlijk zijn, daar hebben we een zeer grote sprong voorwaarts gemaakt, onder andere met het politieke verhaal van een aantal ministers die dat ook staan. Die dus die maritieme industrie die ook staan. Zo is Antwerpen ontwikkeld. 15.000 hectare maritieme industrie. Zijn dus de zogenaamde maritime industrial development area. Wetenschappelijk betekent dat dus maritieme gronden rond havens die men ontwikkelt. Dat is vastgelegd toen de tijd die maritieme haven. Ook voor hen is dat ook verzekering. Dat is de tijden van die Westplanning. Ik kom daarop terug, dat dat een element is, ook, dat heeft niet met tonnenmaat te maken, ook niet met tontrafiek, maar wel met een toekomstgerichte visie om welvaart en welzijn te genereren voor de regio. Welvaart en welzijn.
Dus vanuit dat uitgangspunt wil ik jullie nu eventjes, dat zijn dus natuurlijk een stuk methodologische vraagstukken meenemen, waarom dat ik de haven nog steeds zie als miskende haven. Wel, de eerste miskenning is dus dat de 400, als je kijkt in de geschiedenis, dan heeft de haven 400 jaar, 4 decennia, dus van de 16e eeuw tot de 20e eeuw, heeft die haven welvaart en welzijn gegenereerd door stellen. Dat is eigenlijk begonnen op het moment dat de andere havens verzanden. Ik denk aan Brugge, verzanding, maar ook de Westerschelde verzanding op tijden van de 16e eeuw. Die verzandingen zijn gebeurd. En op dat moment was de stellen de enige toegangspoort tot de zee. Laten we terug. Dat was een heel belangrijk element, want daardoor heeft, op het moment dat natuurlijk, Brugge was verzand, u weet dat. Brugge als haven, en ik heb altijd gezegd, ik zie ook de link altijd met Zeebrugge, komt dat later nog terug. Ja, Brugge heeft dan gegroeid van 12e tot de 14e eeuw. Maar nadien is dat stilgevallen. Brugge aangekomen, Zeebrugge bestond niet, maar Oostende wel. Oostende werd sterk doordat het door die verzanding van die andere gebieden was. Kreeg de Oostende die opportuniteit voor. Dan hebben ze heel snel ook hinterlandverbinding gehad. In de 17e eeuw het kanaal richting Brugge, Gent, die dan gemaakt geweest is. Dat kanaal op 17e eeuw, waardoor dat Oostende met Gent en met Brugge in verbinding stond, om daar ook die havens, die dan ook al een tijd ook bestonden, ook verder te kunnen bevoorraden. Dus Oostende als voorpoort van die andere havens. 17e eeuw door die hinterlands. Zo ziet je dan dat dan de bloeiperiode er echt is, waarin dan de haven een echte haven-icoon is geworden, die we allemaal wel kennen, met dus de handelsactiviteit, als we spreken van een haven-icoon. Antwerpen is dat wel, oké, maar Oostende is dat ook helemaal al jaren na periode zo als haven-icoon heel belangrijk geweest. Vergeet dat niet. In een periode met de Oostense Compagnie stond Oostende op de wereldkaart. Wat is een haven-icoon? Dat is dus dat het op de wereldkaart staat en dat ergens op de hele wereld als zijnde een belangrijke punt. Dus dat was dan de 18e eeuw. Ja, dus, en zo is het verder gegaan. Ook in de 19e eeuw zie je bloeiperiode op het moment dat Brugge een armoedstad was. Dat was niet te zeggen. Zeebrugge bestond. Was Oostende altijd daar aanwezig. En heeft dus welvaart en welzijn gezorgd, dus voor 400 jaar, 4 eeuwen. 4 eeuwen welvaart en welzijn. Het zijn natuurlijk wel periodes met soms een keer wat minder, dat we nu ook soms op en neer hebben. Maar je moet het kijken. En zo is die multiport ontstaan. Multiport is een haven met verschillende activiteiten, hoe klein die ook is, van vissershaven, over handelshaven, naar veerhaven, ook veerhaven, industriehaven. Allemaal erbij gekomen. Op die kleine oppervlakte. Van Oostende was dat kleinere havens, kleine multiport. Dus dit om te zeggen, dat is dus een punt dat ik toch als eerste daarvoor wil schuiven. Dat is, had men bijvoorbeeld politiek beslissingen genomen, en dat is dus heel belangrijk wat ik nu zeg, om wat sterk was, sterker te maken. Op het einde van de 19e, begin 20e eeuw, als Leopold II hier zijn centen in die haven had gebracht. Ondertussen waren er al een aantal handelsblokken enzovoort hier ook aanwezig. En wat nu de Mercator was, dat is de periode 17e eeuw, die handelsblokken zijn toen. Maar Leopold II heeft toch vooral die grote operatie gedaan met de sluis, de bewijssluis en dan. En hier had die voorhaven verder uitgebouwd, zoals we die nu kennen. Rond de wereld, zoals ook in die periode. Maar men doet er tijd. De centen die Leopold II in die haven wilde steken, omdat hij dus wel die evolutie zag, die bloeiperiode, ook van die haven, die doorliep. En hadden we dat gemobiliseerd ook met het centen die de Belgische regering ook wilde zetten. In de havenontwikkeling, dan hadden we Noordzeebrugge gehad. Dan hadden we een landschap, een havenlandschap met één grote haven, waarin alle gelden gemobiliseerd konden worden naar een haven, die toen de tijd al sterk was. Helemaal dat. En die er toen de tijd de sprong voorwaarts zou kunnen maken, omdat ook een haven is die gelinkt is maatschappelijk met de stad.
Zeebrugge, je weet dat die stad er nu was. En nu wat die links legt, oké, zeg niet wat dat maar we hebben er nu 2 havens. En aanvankelijk was Zeebrugge concurrent van Oostende. Dus dat is echt een geschiedenis. Maar nu natuurlijk niet meer. Dus ik ben een heel tevreden situatie. Dus we hadden een andere situatie gekend. Het havenlandschap aan de kust ging er anders uitgestemd. En dat wil ik even, dat staat ook beschreven in het eerste hoofdstuk. Ik moet resumeren, ik begrijp het, maar daar staat dus dat is een miskenning. Dus niet naar waarde inschatten. Van wat 400 jaar als groei en bloei zou kunnen betekenen als je dat verder versterkt. Versta je wat ik bedoel? Dat is een eerste. Vanuit de ruimtelijke economische visie. Tweede, miskenning, dat is in zaken toegevoegde waarde. Begrip toegevoegde waarde is natuurlijk een recent begrip vanuit de jaren 80 gelanceerd, dat weet ik wel, dus de werkstelling en investering. Maar in die kleine multipool van die haven heb ik dus wel ervaren dat als je dus de toegevoegde waarde bekijkt van die haven, vanuit al die activiteiten, dus dat rol-on-rol-off was. Dat is nu wel stemmenland en dan nog terugkeren wat de toekomst betreft, maar had dus de VHVH, had dus ook de bulktraffic, had dus ook dan de visverwerking. Al die activiteiten die hier aanwezig waren en ook nog zijn. Als je dat bekijkt op die oppervlakte, dan genereert die haven op het moment dat Zeebrugge met die uitbouw was van die haven, en dat zeg ik ook, ja, tot midden de jaren 80 was de toegevoegde waarde voorbeeld van die kleine haven van Oostende groter dan Zeebrugge. Tot midden de jaren 80, tot 85. Nadien is er aan, uiteraard het uitbouw van Zeebrugge, die grotere havenstructuur dus ook hadden gemaakt, en waardoor de Zeebrugge dan een sprong kon maken. Maar Oostende was belangrijk. Hij had toen de tijd, wel ik hier de cijfer had, toen de tijd had Oostende ongeveer 300 miljoen euro uitgedrukt. In de jaren 80 was toen 300 miljoen. Nu hebben ze 500 miljoen. Dat is wel een dubbeling, kan je zeggen bijna. Maar ze hadden toen 300 miljoen. Dat was dus wel een belangrijk punt. En op een oppervlakte, dus qua ruimteproductiviteit, de haven is klein, het grootste deel wordt in die voorhaven gegenereerd. Maar op die kleine oppervlakte van die 500 hectare voorhaven en achterhaven en wateroppervlakte die daarin tezamen als je het allemaal bekijkt, heb je een ruimteproductiviteit die vroeger, ook vandaag nog altijd zeer hoog is. 10 jobs per hectare zit Oostende nog altijd vandaag aan de top. Als je andere havens bekijkt, komt je nog niet aan 10 jobs per hectare. Oostende zit aan 10 jobs per hectare. Hoe komt dat? Omdat Oostende een specifiek KMO-weefsel is. Was en is. Kleine onderneming. 500 miljoen, ik zeg het u, 500 miljoen euro. 300 bedrijven. Dus 300. Maar vooral KMO's, klein. En dus de ruimteproductiviteit, iets wat in het kader van de ruimteschaarste van ontwikkeling is ruimteproductiviteit zeer belangrijk. Dus ruimteschaarste is een belangrijk element. Door zijn multipoortactiviteit en zijn verweving tussen stad en haven en al die dingen zitten al die bedrijfsverschillen allemaal bij elkaar. Dat is dus iets dat, ja goed, door weinig gekend is. Dus wat ik zeg, dat is het tweede punt, namelijk het feit van de toegevoegde waarde, de ruimtelijke economische toegevoegde waarde van de haven, wordt eigenlijk miskend. Ja, is dus niet genoeg gekend als ik het zo zeg. Dus dat is het element die ook in het boek staat. Dan de derde, ik resumeer natuurlijk de miskenning, dat is ja, de politieke belangstelling. Dat is altijd zeer gering geweest. De lokale politieke belangstelling voor de haven, als je het in de periode kijkt, goed, ja, van de laatste eeuw, de 20e eeuw en de 21e eeuw, ik heb dus ook een stuk in de tijd teruggegaan, dan zie je dus dat globaal gezien, Oostende heeft vooral gemikt op zijn toerisme, minder op zijn haveneconomie. En ook ik heb al die plannen bekeken, door dat in de terugkeek, wanneer men dus ziet dat er nooit een grotere visie is.
En ook de link stad met de haven, omdat lokaal dus het stadsbestuur minder geïnteresseerd was in een haven. Hè? En de haven losstond van die stad. Dus die link stad, haven, stad kwam hier van de grond. Om de grote visie te kunnen bouwen. En dat is dus ja, ook een pijnpunt waar ik zeker naar voren wil beschrijven als een scherm. Dus één of dat zijn de politieke belangstelling in Oostende, wat dat betreft, werd dus gecoursecuteerd door dus beheerstructuren die van stand hadden. Dus de toekomstige grote visie van Oostende niet mogelijk gemaakt. Daarbij komt nog dat de nationale politiek, als we kijken naar de nationale havencommissie, we hebben vandaag de Vlaamse havencommissie, dus daar hebben ook een van de mensen die in het voorwoord, en voor de mensen die in het voorwoord schreven, hartelijk dank, om de teneur te zetten van het boek. Maar we hebben ook een Vlaamse havencommissie. Een van mijn collega's, de Winkelmans, heeft dan gedurende lange tijd voorzitter van geweest van die Vlaamse havencommissie. Mensen weten dat dus in de Nationale Havencommissie Oostende stond niet in het havenbudget. Het telde niet. Het was dus quantité negligible, moest niet gerekend worden. Men sprak van 3 havens, Oostende, Gent, Antwerpen en Zeebrugge. Oostende bestond niet. Het is dus door Saus, en die heeft dus ook in het voorwoord, minister Saus in 1988, op een druk bij een hoog congres hier in Oostende, 1988, dat is nog niet zo lang geleden, heeft toen gezegd, ja, we moeten ook Oostende meenemen in het havenbudget. En vanaf 1989 is dat ook gebeurd. Kwam Oostende naast de 3 andere havens ook naar voren in het havenbudget. Het was dus dankzij ook die minister, en dus de Vlaamse havencommissie, die wel iets meer zag dan de nationale, om Oostende verder te gaan uitbouwen, dat natuurlijk de budgetten, de havenbudgetten ook bij Oostende zijn gekomen til. Maar dus om te tonen dat die politieke belangstelling, ja, als het meer in een Vlaamse context sterker is geworden dan in een nationale. Dat maakt eventjes te zeggen. Dus vroeger als nationale, dan zijn speerpunt die economie echt gescherpt werd voor de nationale. Ten slotte nog een vierde punt dat ik zeker, want ik wil dus nog een vierde punt zeer duidelijk naar voren schuiven. Dat is dus, ja, ik heb daar net gezegd, de bedrijven. Havens worden gemaakt door bedrijven. En nu, ik heb net ook over dat KMO-weefsel gehad. Lange tijd, op het moment dat dus de andere havens al een havenvereniging hadden opgericht, Gent, Antwerpen, Zeebrugge, die had de havenvereniging bestellen wat niet. Zeer laat gekomen. De havenvereniging Oostende is opgericht ook in 1988. De Oostense havenvereniging is zeer laat. Omdat dus ook, ja goed, dat is ook weer typisch in Oostende. Dat dus door die versnipperde structuur en ook die bedrijven ook, ja, de ene groep bedrijven het anders zag dan een andere, dat is ook in een andere beheerstructuur politiek bezig waren, kwam zo'n grote havenvereniging nooit van de grond. Het is gelukkig is dat wel gebeurd. De Vlaamse haven, of laat zeggen de Oostense havenvereniging, of de havengemeenschap is genoemd natuurlijk in 1988 van opgericht. Maar dus ook vrij laat. Gelukkig is dat dan ook samen met dus de operatie, want ik noem 88 een belangrijk moment voor Oostende, omdat dus samen met de bedrijfswereld die zich groepeerde, enerzijds, samen ook met het politiek gewicht van de minister, zoals die sprong voorwaarts is kunnen zetten. Waar ook AGO, dat het autonoom gemeentelijk havenbedrijf Oostende, dat verder heeft kunnen zetten, wanneer dat in 96 ook het eerste autonoom gemeentelijk havenbedrijf is. Gelukkig is dus deze link, wat was heel kort aan ding, kunnen verder zetten. En is dus het renovatieplan, die toen de tijd werd vastgelegd, om budgetten naar Oostende te krijgen, dat is toen vastgelegd in de Vlaamse havencommissie, is zeer lang gepolariseerd geweest. En dat was misschien wel een feit. Ja. Rond de sluis, half niet boven van de sluis, hier tussen voorhaven en achterhaven. Het grootste deel van het havenbudget terecht moest komen in die sluis. Door die polarisering is lange tijd, het heeft geduurd tot quasi 2000, eigenlijk het gewicht die vroeger altijd in die haven lag, die voorhaven, maar dan nadien echt sprong voorwaarts gegaan vanaf 2000. En zijn dus die 2 dammen in zee, gelukkig dat die al gekomen zijn, want die zijn 15 jaar te laat gekomen, die voelen het al.
50 jaar te laat, want had die polarisering niet geweest en dat we in 88, 90, maar zo, dat was al gezegd, we hadden die voorhavens en die er een sluis gebeuren, dan hadden die koppen er al 10, 50. En had dus, ja, misschien een andere, dat is weer zoiets, het is altijd en had dit en had dat, maar het is wel belangrijk dat die geschiedenis geeft, dat als je een nieuwe sprong voorwaarts maakt, dat je ook naar de toekomst gaat kijken. Als je dus die voorgaande waarde uitbouwt met die nieuwe dan kun je weer een nieuwe visie en een nieuwe invulling voorstellen. Dat is wat men met zijn bruggen heeft gedaan. Met zijn bruggen die die sprong voorwaarts kunnen maken door gewoon van dat te zeggen. Door het fenomeen dat ze de energiehaven konden aangrijpen tot de verdere ontwikkeling. De bouw van de twee dagen in zee zijn er ook gekomen omdat het die LNG-doorloop en de ontwikkeling van de bruggen een belangrijk feit is. Waardoor is die brug ook is erop. We zitten in een andere situatie, maar we gaan naar de toekomst worden. Een beetje snel doorflits, waarin je dus nu de twee dagen hebt en waarin je nu verder moet. In die zin dat je dus die twee dagen moet zien als een element om een energiehaven verder te gaan uitbouwen. En dat heb ik al in een aantal manieren gezegd, om dus op termijn na te denken om wat er nu rond die dokken gebeurt. En waar dan het energiegebeuren rond die dokken is, dan op de groenblauwe structuur ook in zeewaarts. Dan wordt het uitgebouwd en dan waar het terreinen, die kleine terreinen die hier liggen, weer vrijgemaakt kunnen worden voor die maritieme industriële ontwikkeling, die toegevoegde waarde, als het op het energie gebeurt, want die ook die vrije toegevoegde waarde ook aan gaan leveren. Dat zijn elementen waar ik dan altijd zeg, je moet dus vooruitkijken, je moet dus nieuwe infrastructuren aangrijpen, maar je moet ook de politiek hebben en de grote visie hebben om die dingen te kunnen realiseren. Dus waar we nu voor staan, dat is, ik denk, dat is mijn visie, we moeten naar een groot havenplan 2020-2050 gaan. De havenplan waar ik heb voor gesteld, hebben nog niet die grote visie. De grote visie moet kunnen gebaseerd worden met de link stad, haven, haven-stad. Die rijkdom heeft gemaakt. Die link met de stad en de haven. Samen in die grote visie 2020-2050. En dat betekent dus dat, ja, dat we naar een ontwikkeling gaan moeten gaan om ook bijvoorbeeld ook weer andere groepen buiten de zuiver-economische mee te nemen in de discussie. Ik weet het laatste jaar, ik zeg altijd hoe ontdekt men, hoe moet ook die zachte waarden in die haven ook zijn, die ook toegevoegde waarden kunnen genereren als die harde waarden. Dus de harde waarden zijn economisch, de zachte waarden zijn dan meer die meer maatschappelijke toegevoegde waarde op activisme kunnen bieden, ook vanuit de kunstenwereld. Als we kijken naar de toekomst van grote havengebieden, en ook naar kunst en die ontwikkeling. Dus die grote visie, nu gebeurt dat allemaal een beetje tijdens slagwoorden. Ik denk dat we zeker op het punt staan om dus die grote slag te doen. En tenslotte ga je zeggen, juist denk ik over de fusie met die bruggen. Dat moet mevrouw mijn heer, het is stilgevallen. We hebben nu die twee structuren op de kust. Moeten we er niet samen kijken, maar dat kan natuurlijk niet aan één woord zeggen. Maar het zijn ook de bedrijfswereld die het moeten doen. Ofwel, een recent onderzoek dat een van de studenten heeft laten uitvoeren, blijkt dat dus wel de bedrijven in extensiehaven wel voor een fusie zijn. En als je dan kijkt in Zeebrugge, dat is een opportuniteit in Zeebrugge zit, dus omdat die bedrijven ook groter zijn, meer internationaal georiënteerd zijn en dergelijke meer, zien die bedrijven daar in Zeebrugge nog die opportuniteit voor fusie, maar nog steeds niet. Ik laat nu nog een politieke buiten. Dat zeggen wij dat voor niet schuiven, maar dat is ook belangrijk. Als de bedrijfswereld het zien en ze willen ervoor gaan, dan kunnen ze ook die sturende kracht geven om die fusie tot een bedrijf, wat die fusie ook te bewerkstelligen, die sowieso gaat nodig zijn op termijn, zeker als we dus die energiehaven zijn, als we ook de problematiek zien dat we dat ook dus door de maritiem van de kust, van de Noordzee en de kustontwikkelingen zien, dus die fusie wordt zeker op termijn opbrengen. Dat zijn ongeveer een aantal kapstokken die erin staan. Ik ga er niet dwars door, u begrijpt het. Het is waardoor echt die 150 pagina's kunnen lezen, dat je het mee in zicht gaat kunnen. Maar dus die miskenning zit dus ja, op verschillende vlakken. Dus niet naar waarde inschatten,
van wat die haven is, was en zou kunnen zijn. Dus het is een fenomeen dat op de verschillende decennia en zelfs eeuwen moet geëvalueerd worden. Goed, dat was het. Ongeveer in de notendop en natuurlijk sta ik open voor heel wat vragen. Dank u. Ik denk dat dat een tussentijdse zaak gaat worden. Ik denk dat als je de geschiedenis bekijkt, dat de rol sowieso toekomst heeft. Ook al heeft collega van Johan van der Lanotte, collega prof. Johan van der Lanotte, gezegd dat het misschien geen toekomst is. Ik denk van wel. Ik denk dat het rol altijd een toekomst heeft. We liggen hier aan de kust. Maar het is natuurlijk een economische situatie waarin we nog vandaag leven. Waarin dat de concurrentie inderdaad zeer groot is, waarin dat de fuelkosten en al die kosten een belangrijke rol spelen. Maar als we naar een nieuwe scheepstechnologie gaan, ik denk even na, nieuwe scheepstechnologie, we kunnen die maken, we kunnen die genereren. Als dat die kost van de mobiliteit van dat vervoer kan naar beneden gebracht worden, dan is het sowieso dat Oostende nog altijd vanuit dat perspectief een toekomst heeft. Ik ben ervan overtuigd. En waar in de tussentijd, kijk naar de 300 jaar die er geweest zijn, 300 jaar, we liggen toch aan de zee. We liggen toch in een gebied van 500 miljoen, miljoen mensen. Ik bedoel, ik zie dat. Maar akkoord, als je het op de heel korte termijn nu bekijkt, in de crisissituatie zitten we dan met een probleem. Maar ik ben ervan overtuigd dat weer terugkeert. Tenminste, als de ruimte, en daar kan het altijd op neer, als de ruimte geschapen wordt, dat het kan terugkeren. Dat zijn niet alleen die 2 dagen in zee, maar ook de terreinen om te kunnen bewerken. Dus als natuurlijk dat ingenomen wordt of compleet andere functies, dan is het weg. Want dan komt natuurlijk de mensen kijken naar die haven en dan zeggen ze, ja, gaat hier wel iets gebeuren, maar moet 5 of 10 jaar wachten en dan komen ze, ja. Dat is altijd belangrijk dat je dat ziet. De haven moet van mij niet altijd compleet van vandaag worden volledig ingevuld zijn. Maar je moet een visie hebben op lange termijn om te zeggen, dat willen we, ja. Het is niet om te zeggen, we gaan er een rol op een laag pitje zetten, omdat het natuurlijk met al die illegalen die komen op die boot springen en weg. Dus dan komen weer die haven in een negatief daglicht en we zeggen ook, misschien industrie. Nee, ik ben daartegen, ik ben tegen zulke defetistische invulling. Ik denk dus, we hebben een toekomst. Maar dan met een nieuwe technologie, met nieuwe schepen, dat kan snel, dat gaat zeker snelle schepen moeten zijn. Dat gaan ook schepen zijn die ik vooral, Jan Allard en mensen van AOM die onderzoeken gedaan, waarin je dus niet alleen naar Engeland, maar ook naar die andere gebieden gaan moeten kijken in Europa. Waarin je ook kijkt hoe dan die maatschappijen evolueren, want ik zeg niet dat we nu volledig een lijn moeten alleen opstarten, we gaan onze intelligentie en structuren moeten gaan werken van bestaande. De RDS of andere groep of die airlines enzovoort. Ik wil nu geen namen noemen, maar ik ben ervan overtuigd dat dat niet gedaan is. Snapt u? Ik zou kunnen geven dat het voor verschillende even zeer productief was. En dat vandaag weinig dingen die belangrijk zijn ook in scheepvaart of in netwerk. Ja. En dat daar Oostende natuurlijk momenteel in een handicap zit, waarvan ik niet onmiddellijk zie hoe ze die ook tegen een horizon 2050 natuurlijk grammatica kunnen goed maken. Goed, als je zegt over netwerken, wie maakt die netwerken? Dat zijn toch bedrijven. Die havenbedrijven. Nou, dat is eigenlijk het punt waar ik altijd op terugkeer. Als die havenbedrijven dat zien, en dat willen we, dan kan Oostende samen met Zeebrugge in het kader van een fusieoperatie op wat soort opletten. Wat je rol van de bedrijven, als ik kijk naar Zeebrugge in Oostende, dan zie je de eigen die twee havens heel wat gelijklopende bedrijven. En als we zo wel over de grote jongens, die heestrecht aansturen, nadering, samenwerking, ik zal het woord fusie in die context niet durven laten vallen,
Maar ook daar merk je dat eigenlijk dat ja. betekent dat het nog altijd iets voorgeschreven. En ik kan geen weten dat zelfs op de lokale schaal zeker op procenten, dat soort factoren nog altijd psychologisch zijn. Dat snap ik bijzonder wel. Ja, het is wel opvallend dat bijvoorbeeld wat die fusies betreft, ik heb er net zo gezegd, ik heb een student waar een thesis, masterthesis maakt, maar ik moet het van. Ik collega voorzitter van het instituut. Ik collega dat we altijd toekomstgerichte studies proberen op de student. Die heeft dus de verschillende bedrijven wel afgepast. Zowel in de stem als in de. En het opvallende was dus dat de bedrijven die stemden wel voor zo'n fusie, zijn dan ook van kleinere ook, heel lokale ook. Bedrijven die van Sint-Brugge eerder vanuit het bedrijfswereld zeggen, voor ons, wat mag, wat hoeft niet, ga niet geen meerwaarde genereren. Ik zal natuurlijk letterlijk vertellen dat het er ook uitkomt. Dat is ook een punt van orde. Dus de politiek, ja, kan men bijvoorbeeld wel een constructie opzetten, maar als netwerken zoals het op zich is, echt een netwerkverhaal is, dat die 2-1 structuur zit. En als ik een alternatief test weet, ja, dan is ook de vraag of dat allemaal wat nodig is. En het kan niet zijn dat het vandaag de dag niet moet, maar ik denk dat we niet anders kunnen. Zelfs op termijn. We liggen 15 kilometer van elkaar, we worden al over 20 of 25 kilometer is droog. We liggen 15 kilometer van elkaar. Als je dus de twee havens bekijkt. En als ik in de Verenigde Staten in Baltimore, met de Chesapeake Bay en Baltimore, over 40-50 kilometer over één haven bezig was, maar en daar de toegevoegde waarde wel die deelaspecten zag, dat zei ik even zo bedoeld. Om dan niet te spreken van het Chinees. Ik ben nu nog niet over het Chinees verhaal, maar ik spreek over het verhaal van de jaren 80, waar ik in 2 jaar in Baltimore gezeten heb. Waar ik dus over 45 kilometer cluster ontwikkeling zag. Waarin dat men vroeger ook kleine haventjes had. Maar dan één havens, 45. Dan misschien dus de Chesapeake Bay, dus die baai, landinwaarts tot in de binnenstad. En daar heeft men één grote visie neergezet. Ik heb er gelukkig kunnen aan samenwerken. Dan ben ik hier gekomen en ik sprak daarover en iedereen begon daarover te lachen. Wat is dat? Dat is eigenlijk letterlijk. Dus ik bedoel, dat is een element die, ja, die schaal, die kleine schaal van die kustspel. Het feit wat we allemaal met die kust willen doen, naar energieontwikkeling toe, zal sowieso naar een grote kustvisie moeten brengen. Waarin zee, land, zee samen bekeken wordt. Niet alleen het Noordzeeverhaal en dan niet de ruimtelijke ordening van daaronder, maar één opvallend element dat ik in mijn boek weergeef, want ik krijg jullie misschien bij op mijn paard. Dat is, ik zit in de ruimtelijke ordening. Ik ben een van de mensen die in het expertteam zitten op een nieuw ruimtelijk plan 2020-2050, maar weet je wat dat men in Brussel bij die ambtenaren van ruimtelijke ordening durfde beweren? Stemmen niet meer als de haven moet besloten worden. Als op termijn 2020-2050 spreken van 3 havens. Dat stond erin. Maar daar is het natuurlijk ook nog, dat is ook de miskende haven. Dus dat de ambtenaar moet zelfs niet miszien. Om een nieuw beleidsplan ruimte Vlaanderen 2020, dat zijn de bloed van buiten. Ja, de Vlaamse. Ja, de Vlaamse ambtenaar, daar in Brussel. Ik was te sterven. Goed en bevallen. Miskenbaar. Bij die ambtenaar 2012. Als je één structuur gebruikt, heel stellig van mij, en die niet twee. Als ik dat dan nu positief gaan bereiken. Dan heb je het energieverhaal, het veiligheidsverhaal, het verhaal van klimaat die er allemaal hier op uitgaan. Zoveel verhalen, dat moeten samen integreren. Maar één grote visie. Dan kan er stellen weer een havenicoon worden. Maar niet meer alleen, dan heb je het serieus. Een beetje tussen de lijnen wel. Wat vraag? Ja, natuurlijk. Een van de punten die zie je nu. Kijk op haven, dat is altijd de marine. Combinatie tussen die twee, dat is zelf meer gedaan was een
Plassendaal voor Oostende is eigenlijk, ja, in die periode wat ik ook bestuurder geweest van de haven, ik heb ook zien evalueren. Wat dat betreft. Plassendaal is nog één grote structuur in Plassendaal 1. Dan moet je koesteren, waar heb je nog een logistiek maritiem verhaal dat je kan neerzetten als een achterhavenstructuur. Maar dat is dan alleen Plassendaal 1. Dit van een een klein 70, 80 hectare, ik weet niet wat het is. Maar meer hebben we niet. Dus alle gewicht moeten we naar voren hier gaan schuiven. Wat is dat? Ja, op haven, alleen op de haven, dat is niet zoveel. Dat kan je wel doen, dat kan dan wel zijn functie blijven houden. Dan moet je daar ook niet alles gaan neerkopen, want je niet met maritieme industrie te maken. Daar moeten we zorgen dat maritieme kan blijven bestaan. Maar daar ben ik ook groot tegenstander van, dat heel dat niet ingevuld is, dat je nu al een soort rommel moet erin zetten. Dat zeggen mensen soms, maar nu heeft die terrein, vult dan op. Nee, die terrein hebben veel geld gekost aan de gemeenschap, moeten we opvullen met wat ze voor bestemd zijn. Als we daar kaaien zijn, als we daar logistiek, als we daar spoorlijnen en andere structuren zijn, wat daar ook aanwezig is, als het vertrekmodaal punt, dan moeten we er gaan koesteren dat dat geld ontwikkeld wordt en blijft. Anderen zijn weg, zijn bijna allemaal weg. Dus minder maritiem industrieel, dat weten we. En de rest, goed, zie ik in die voorgaan, maar die is natuurlijk klein. Wat dus betekent dat je op termijn veel havens zijn gegroeid rond het energievraagstuk. Ik steenkool had gehad, aardgas, nu heb je die blauwe en andere energie. Dat bewijst dus dat die havens toch met dat energievraagstuk altijd iets te maken hebben. We moeten dus dat aanreiken om stroomvoorwaarts te maken. Maar dat er 20 hectare kan vrijgemaakt worden in het kader van het plan Demen, van Demen, het Demenplan van het Vlaamse Paard. Ik weet, dat is maar een ideeënplan, maar ik vond dat toch de herkenning van het havengebeuren in het Demenplan, om daar nou stroomvoorwaarts te maken van elkaar al een punt. Zeewaarts iets ontmoeten. Van veiligheid en andere, maar dus daar heb je dat energievraagstuk mee. Dus wat zou je daar het energiegebeuren voor aan kunnen zetten? Maar ik spreek van 2020-2050, dus ja, het plan van Handelen op de Noordzee gaat in 2020 perfect mogelijk om dat in die zin aan te passen en kijken wat we stemmen als we. Maar u voelt onmiddellijk ja, dat ook als Zeebrugge moet gaan bekijken, want dat ziet men ook energie. Die dolens die dan voorzien in Ben Buin en Zeebrugge, dat zit ik ook al zo. Toen komt het ermee af. Als ik het zo mag zeggen, je moet veel op die lange termijn gaan nadenken. Als je zelf een beetje. En ik weet politiek, ga je me zeggen, ja dat kan niet, ik weet dat. Maar op korte termijn denkpolitiek, maar ik vind de grote politici die ik gekend heb, en die dat ik op de Universiteit van Gent zit, er zijn de politici die grote visies hebben gerealiseerd. Dus dat zijn de spoorwegen, de wegen, kanaal. Kijk naar de mensen die dat gerealiseerd hebben en die grote visies hebben. Alleen al bouwwegen, samen, die allemaal misschien verketterd of heel andere mensen zeggen, ja, ik heb dat 1000 kilometer autowegen neergestuurd. Nee, je kunt in die Westplan meewerken. Die grote visies van die ontwikkeling, dat blijft overeind zoveel jaar lang. Als je die visies niet doet, je moet altijd maar gaan zoeken naar kleine oplossingen, kun je nooit op lange termijn een maatschappelijke beweging of maken om dat te maken. Dus dat is een leerproces. Politiek is dat een leerproces, maar ook vanuit verschil, ook maatschappelijk is dat een leerproces. Maar je moet dat doen. Die lange termijn is zeer essentieel. En daar hebben we een grote nood aan, maar ook in die haven, in die miskende haven, in de Limhavenstad, stad haven die er was, niet dat dat moet bij Brugge Zeebrugge, oké, ik heb daar geen probleem mee. De schaal is er ook, met die 15 kilometer in de driehoek. Dat is belangrijk. En dan kun je die korte termijn veel beter faciliteren. Dan ga je ook meer, die bedrijfsmensen die nu niet direct die opportuniteit zien bijvoorbeeld, gaan die dan wel meekomen. Dan zeggen we, die denken hier nu, dat is geen grote ministers, grote man, die denken hier wel vooruit. Wij gaan hier verder investeren. Wat dus met de werkstelling te doen komt. Investeren betekent de werkstelling. En beide betekent toegevoegde waarde. Dat is
collega. U heeft gesproken over de fusie tussen de haven. Samen met de fusie met de stad is er een poging, een mogelijkheid voor de stad te schuiven. We hebben steden, daar had ik niet samen. Er is, laten we het zo zeggen, het autonoom gemeentelijk havenbedrijf is een autonoomsbedrijf waar dus wel de stad die autonomie heeft gegeven. Dus daar ligt wel die link. Maar, want tot op, ik ga niet zeggen dat tot op vandaag zie ik nog te veel dat bijvoorbeeld het urbanistische gebeuren van de stad. Met de stadsdiensten die met ruimtelijke planning te maken hebben, wel die stad zien en willen daar uitwerken. Maar dat die link met wat dat, laat zeggen, het autonoom gemeentelijk havenbedrijf Oostende zit, of samen, zit ook nog altijd. En de uitbreiding van de haven, die twee moet nog veel meer gematcht worden naar de één grote visie. Die zitten er allemaal, dat is nog een tweesporenbeleid. Binnen één stad tweesporenbeleid. Die nu en dan bij elkaar komen, wanneer? Als het project gerealiseerd wordt. Maar niet op de visie, sta je. Wel op het projectniveau. Oost-Roever is daar een van de voorbeelden van. Maar jaren geleden, ik wil daar nu niet altijd op terugkeren, gepleit, mensen van Oost-Roever hier aanwezig, waarvoor dank weten dat, gepleit dat er eerst dat is een klein gebied, Oost-Roever is niet zo groot. En dan heb je een honderdtal kleine ondernemingen, ook zo'n zelfstandig die daar hier in het maritieme weefsel zitten. En dan heb je een scheepswerfbedrijf, dan heb je mensen die aan elektriciteit met de visserij bezig zijn, met van alles kleine scheepsbouw, jachting enzovoort. Die zitten hier allemaal, je hebt visverwerkende bedrijven, en dergelijke meer, die zitten er allemaal hierachter. Op die kleine oppervlakte. Maar tezelfde tijd, heeft men een visie naar voren geschoven om daar ook woningbouw erin te gaan brengen. Op het moment ben ik wel voor die mix. Ik zeg, die mix kan, als de schaal van de activiteit die er nu is, niet kapot gemaakt wordt. Wel, dat onderzoek is nooit gebeurd. In wijze dat dus 1500 à 2000 woningen, 1500 woningen samen met die bedrijven kunnen matchen. Dat is nooit gebeurd. Dat is een grote visie die je moet neerzetten, dus met de stad, met stadsontwikkeling, woningbouwontwikkeling en met havenontwikkeling. Wel, die match is nooit gebeurd. Maar wel op projectniveau zijn overal wat projectjes bezig om dat wat hier aan in peuteren. En dan gaan ze nadien een grote visie samenstellen. Dat is een vol, vanuit de ruimtelijke ordening is dat een compleet foute redenering. Omdat je wat verkeerd dan loopt, niet meer kan rechtzetten. Begrijp je? Bedoel, daar heb ik altijd op gewaakt en zeg jongens, eerst een grote visie moeten doen en dan gaan we kijken wat dat de draagkracht is van woningbouw. 500 woningen, 100 woningen, 1000 woningen. Goed, van eerst die zeggen 1500 woningen of 1800 en dan komen ze terug van 1800 naar 1500 of misschien naar 1200 of naar 1000 en zo zijn ze bezig. Maar dat is compleet fout. Dat heb ik dat bedoeld. Dat is grote nood. En dat noem ik ook, dat is een lerend proces. Met die groepen tezamen, je creatief leren nadenken. Het is een lerend proces dat niemand in beperkt kan blijven. Tot de stad en de havenbestuur, maar ook met andere groepen bedrijven die erin zitten, moet je kunnen. Mensen die er ook zelfs in wonen en anderen die moeten er allemaal kunnen in doen. En dat is een learning, een lerend proces. Learning, port, learning, havenontwikkeling. Heel simpel en heel groot. Waarom is het dat is omdat je niet wordt een grote jachthaven naar voren geschoven als speerpunt voor de grote ontwikkeling. Ja, een van de grootste van Europa. En die moet dat weten. Dat is een grote visie die plots naar voren komt, maar dat is niet door het stadsbestuur. Vooral uit, om eerlijk te zijn, soms ik heb zelfs door de ambtenaren van Ruimtelijk gezegd dat het daar negatief is, maar heb je wel op het gebied van openbaar werk een aantal interessante ambtenaren aan de kust in de Waalstraat. En die eventueel daar even duurzaam, maar ik ga mijn naam doen, niet eerst duurzaam, maar die de opportuniteit hier in die haven die samen zo'n grote jachthaven te maken en die dan natuurlijk met de minister gericht hebben.
die loopt. Grote visies, grote ontwikkeling, bewegen veel mensen. En niet alleen veel mensen, ook veel kapitaal. Belangrijk. Zeer belangrijk. Dus haal maar niet vanuit transporteconomie bekijken. Ja, het is een element, dan moet het vanuit beweging van kapitaal, van mensen, van maatschappelijke organisaties. Het is heel essentieel. Ik heb het in Baltimore meegemaakt, mevrouw en heer. In Baltimore, ze staken de stad in brand in de jaren 70, het einde van de jaren 70. Staken dus, maar er waren in de binnenstad van Baltimore geen jobs. Er was armoede, er was vernieling, men stak de stad in brand. Ik was daar dan op het einde van de jaren 70 wat gedoctoreerd en dan vroegen ze mensen vanuit heel de wereld om mee te werken aan een nieuwe ontwikkeling van de binnenstad, waarin dat de mensen die daar geen job hadden, als eerste de mogelijkheden kregen om daar een job te hebben. In die binnenstad. Ze hebben dat gehad, waardoor dus heel die binnenstad, rond het havengebeuren van die binnenstad, heel die binnenstad, die vernielingen die er toen waren, volledig weg. Wat betekent dat nu hier? Als er hier nu jobs te genereren zijn, de grootste hoeveelheid jobs, waarin dat je mensen kan bewegen en dat ook als eerste een job kunnen geven of werken. Grote visies mobiliseren mensen, mobiliseren kapitaal. Onderlijnt dat sociaal, dat is een sociaal motief. En zo is de jachtdagen gekomen, omdat er ook die ruimte die was, die grote visie die was. Omwille ook van die versnelling van die ruimte. Ik heb verschillende oude documenten bekeken, natuurlijk sommige documenten spreken soms aan elkaar tegen vanuit de historiek, maar dat is toch de grote lijn. Dat is dus die grote visie van het. In een periode van crisis zoals vandaag de dag, die toch waren, we hebben dus een kapitaalscrisis, we hebben een lijkt het zeker nu, en dat wil ik even mee eindigen, zeker in de situatie waarin voor alles plant werd, dat dit van Europa is, die stap zeker van de land. Ik weet, Jan had hier al eens het vecht voor die rol, ik ga het niet maar zeggen. Maar om economisch-commercieel zit ze nu in een hele moeilijke situatie. Maar nog kijk de technologie en de ruimtelijke situering aan de kust zal sowieso, als het over die 400 jaar weet, is er allemaal aangekomen. Dat is dus. Maar je moet het ook langer termijn, niet 5 jaar of 2 jaar of 3 jaar. Ja, alsjeblieft. In Zeebrugge was er in de jaren 80 ook geen ruimte. Daarom is het dus avondblauw gesloten grond. Ja. Die zag je nog zelf niet doen. Verder heb je een LTV maar alleen nog een stadvoorzitter. Dan heb je al die appartementen dus die gaan naar de werk, naar de avond, uitbreiden naar zee. Dat concentreren we wel, want die zeker de massa is. Dat is totaal niks. Maar waarom zou je geen haven kunnen verder gaan? Waarom zou het vanuit Zeebrugge nu? Er zijn ook nog appartementen van stellen die haven niet verder in zee kunnen uitbreiden. Waarom zou hij dat niet kunnen? Dat er daar appartementen zijn. Dat is dan niet oorlog. Maar weet je waarom meneer? Omdat men juist de toegevoegde waarde niet zit. Dat is het probleem. Waar ik al half de tijd hier eigenlijk ook in mijn boek stond. Dan moet dus mensen kunnen mobiliseren dat ze wel die waarde zitten. En die ontwikkelen. Sta je? En dat er iets meer is dan dat appartementje. Want ik wil hier geen oude vandaag stad. Ik sta natuurlijk op het punt dat ook. Ik wil dat niet. Ik wil dat niet. Maar ja, onder meer. Het is dat. Hier, er is een van die dammen ook motieven. Het feit dat die dammen overal gekomen is door besluit, of er zijn nog wat ouders aan, onder andere ook door vertraging van milieueffectrapporten enzovoort, om dan in zee te gaan bouwen. Het heeft jaren geduurd voordat die dam in de linkerdam kon gebouwd worden. Ondertussen lag de rechter nog aan de oostelijke. Daar vind ik het wel een probleem. Dat dus door een individu een maatschappelijk gegeven die waar iedereen, lokale economie van profiteert, regionaal, nationaal, internationaal en zelf, dat krijgen ook meer waarde dan dat alleen. Of niet willen ze. Daar moeten we vanaf. Dat zijn ook aan mijn studenten. Dat weten ze. Dat is van mij aanwezig. Vraag aan die nu in
Antwerpen vanuit de havenvereniging. Toch een van de mensen is die weet, dat ik zeg, de bedrijven, maar de havens, daar is er ook niet. Dat weet hij wel genoeg. En dat bedoel ik, dat zit ik niet meer moeten doen. We moeten dus weer dat beeld over ontwikkeling. Toekomstgerichte ontwikkeling op een andere manier laten naar voren. Dat is ook een stukje waar ik hier heb willen doen. U zegt visie, op korte termijn moet ik zeggen dat het veel spreiderschap bezig is. Dat is dus. Ik zie het niet op korte termijn. Er worden vrij veel initiatieven geïnitieerd door verschillende groepen, ook op politieke vlak, maar te veel gespreide slag. Een visie kan je maar ontwikkelen als je met z'n allen in één lijn met elkaar staan. Ik moet zeggen, de versnippering was vroeger, vlak van de eerste, zie je het ook. Daar is de versnippering ook groot, politiek, vlak van bevoegdheden en invulling van bijgekomen. Overal, ja, dat is. ik denk dat het eigenlijk als iedereen het zo doet. Ja. Maar iedereen kan je nooit, weet ik. Maar wel de groepen die er wel voor gaan. En niet elkaar wel bevechten met plannen. Altijd te veel bevechten van plannen. Ja, dat is het. Ja. Hoe staat het? Oké. Ik ben natuurlijk voor de aanwezigheid. Nou, vooral ben ik echt blij dat zowel mensen uit de bedrijfswereld, uit de politieke wereld heb gezien, mensen uit de academische wereld, ja, die graag alles is met uitging en net rondom, dus die uitging van mij. Dat was trouwens, ik zeg niet dat je moet reclame maken, maar het element ligt daar. Je kunt er waarschijnlijk in de achterkant